In september van dit jaar is de subjectieve atlas van Friesland uitgebracht. Jan-Pier Brands is ook verboen aan de atlas. En hij ging op bezoek bij de bopperste bewenners van de heegste flats van Friesland. In Heerenveen, hier in Drachten en Ljouwerdijk heb ik mijn meest gepraat dat weer dan hun eerste wenning. Ik heb wel het idee dat de meeste een flat had het wat tijdelijks. Is het echt een soort tussenstop of zo. Ja. Sonja is binnen in een flat. 2 jaar geleden verhuizen ze weer naar een flat vanwege een skiering. En ze had nog maar correct een nieuw huis kunnen begane grond, werd ze wennen met Robert. Nou, ik ging scheiden en toen moest ik een huis hebben. Nou, het is best wel lastig om een huis te vinden. De wachttijd is meestal zo'n jaar of 2. Dus ik heb eerst bij familie in gewoond. En na 7 weken toen kwam dit op het pad. En toen ben ik verhuisd. Ja. Dus toen had ik een eigen plekje weer. Ja. Wij woonden helemaal bovenaan, op de 12e etage. Want jij bent dus... je bent eigenlijk voor de liefde vanuit het zuiden naar Drachten verhuisd, toch? Ja, klopt. Ja. Ik woonde bij Nijmegen, in Groesbeek. En nou ja, ik heb mijn huidige vriendin leren kennen. En ik ben 2 jaar lang elke week op en neer gereden. En na 2 jaar hadden we zoiets van, laten we de sprong maar wagen. Ja, dat was gewoon op dat moment een hele goede noodoplossing. En ik heb er ook met heel veel plezier gewoond. Maar ja, op een gegeven moment is het toch wel vrij klein. Hallo. Hallo, ik ben uw oude buurman. Ja. Ik ben hier met Omroep Friesland. Zouden wij even op 12 mogen filmen? Ja, prima. Ik zal even de deur voor u openen. Ja, wat was eigenlijk het eerste wat je dacht toen je hier binnenliep? Het eerste wat ik dacht toen ik hier binnenliep? Ja. Goh, dat is hoog. Het tweede wat ik dacht was, gelukkig is het maar tijdelijk. Robert en Sonja vinden beide het uitzicht een van de mooiste dingen van het wonen op een flat. Dat is gewoon zo ontzettend geweldig. Je ziet alle seizoenen zie je gewoon voorbij komen. Ja, als het sneeuwt, dan heb je gewoon een geweldig landschap. Het uitzicht is echt wat ik hier erg mis. Nou ja, in het voorjaar zie je het heel langzaam groen worden. En op een gegeven moment zie je het gewoon exploderen. Dat is iets wat je op de begane grond zeg maar niet meekrijgt. Dit is dus jullie oude plek? Dit is onze oude plek, ja. De naam staat zelfs nog op de deur. Sonja en Robert wen je nog maar correct in een grutter en vrijer wenhuis. Maar de behind de romte van een flat, hier ek wat. Er is een stukje intimiteit weg. Dat klinkt misschien heel gek. Je krijgt er een hoop ruimte voor terug, maar het scheelt ook wel een beetje in intimiteit. Ja, aan de ene kant heeft het wel weer voordelen van, nou ja, net ook. Ik wist dus niet dat mijn zoon thuis was. Maar die zit dus gewoon op zijn kamer. Terwijl in de flat was het gewoon zo, ja, dat kon gewoon niet missen. Zodra hij thuis was, dan hoorde je hem altijd. Ja. En dat is best wel wennen als je net weer in een huis komt. En zo Jan-Pier Brands naar zijn flat onderziek zelf nou weer omwollen naar een flat. Ik denk net ook mijn vrouw en mijn benen mij krijgen. Nee. Dat is het zelf misschien wel wollen. Altijd, Ja, op zich, het had wel wat. Ja. De subjectieve atlas van Friesland leidt in de boekenwinkels en is ook te krijgen bij de AVOEK.